man met de korte passen. Moreno. Voorzet van op de rechterkant van den Dries. Die krijgt een herkansing met links. En dan Selemani. Het was een wondermooie goal als die binnenging. De redding van Hamer nog niet afgelopen. Voorzet komt er nog uit. Maar het voetbal toch altijd simpel lijkt, Kevin van den Dries. Even langdurig balbezit van Kortrijk, maar van den Dries. Ja, net als je een compliment geeft, doet hij er dit mee. Zomaar in de voeten van Holzhauser. Holzhauser krijgt hem met een gelukje terug. Wacht dan op de overlap van Caicedo. Trappen met rechts. Hij heeft zowaar een rechter, Rafa Holzhauser. De blik van Holzhauser richting defense. Hier komt de Oostenrijker. Holzhauser legt hem voorbij de doelman. 0-1 dus voor Beerschot. En hij trekt een spurt van een veertigtal meter om te gaan vieren met de meegereisde Beerschot supporters. Deelde zich dan ook van de verdedigers, maar liet dan Radic terugkomen. Pieter Maat. Pieter Maat schuift op. Pieter Maat geeft mee. En dan Caicedo. En dan gaat die bal tegen de lat en niet over de doellijn. Marius Nubissi had de beslissende 0-2 aan de rechterschoen. De lat voorkwam het definitieve verdict. En dus zit de gelijkmaker er nog altijd in. Selemani, die maakt het af. Die maakt het af. Kei trapt compleet naast die bal. En zo dwarrelt hij voor de voet van de nummer 10 van Kortrijk. En dan krijgt Beerschot toch nog het deksel op de neus.